Het liedste van de Valkhotel van Uusloon stiert in Hudde Griep. Het gebouw is op gewoon punten wat efterstallig, maar daar komt lang omlet verhoring in. De eigenaar werkt het al 2 jaar om plan voor een grote verbouwing. Dat is een fase waarin je ook gaat dromen van een zwembad op het dak en wat er allemaal mogelijk zou zijn. Nu liggen de contouren, die passen allemaal binnen de wet en regelgeving. En hopen we daarmee binnenkort met meer nieuws te kunnen komen wanneer we daadwerkelijk gaan beginnen. De plannen worden heel iets concreter. Het hotel wordt net al in nog uitbreiden, maar ook renoveren. Als we kijken naar het lijstje wat er gaat gebeuren, gaan we van 32 kamers naar 79 kamers. De achterkant van het hotel gaat eraf. Daar gaan we opnieuw beginnen. Daar mogen we van het bestemmingsplan ook hoger dan dat het nu is. De voorkant van het hotel hier achter mij komt een mooie wintertuin omheen. Dat we een wat groter restaurant hebben. En voornamelijk achter het hotel gaan we de parkeeroplossing vestigen. Zodat iedereen een parkeerplekje heeft. Het wordt groter. Op de begaande grond een mooie bar-lounge. Dus nieuwe kamers, modernere kamers dan dat we nu hebben. Toch is er één grote uitdaging. We willen van het gas af en de huidige keuken is volledig op het gas. Nou, als die volledig op elektriciteit gaat, dan heb je een hoge piek 's avonds tijdens het diner. En die piek moet geleverd worden door Liander. En zolang we die niet hebben, geeft dat wat ruimte om de facering aan te moeten passen. Om toch door te kunnen met de vernieuwing van het hotel. Als het aan mij ligt, beginnen we eind dit jaar nog met bouwen. Maar dat is dus hier en daar nog wel onzeker of dat een haalbare kaart is.